Dat weet ik weer. Mijn project is gewoon aardig versleten. Met nijroon op. Het leer kan wel wat aandacht beroeken. Dus ik even eens maar in mijn lotion, zodat het leer weer wat soepel wordt. En daarna kan ik ze weer helemaal oppoetsen. Er komt een nijroontje op. En een paar rubberen zolen. En een paar rubberen hakken.